Ik ben Frankie de Kok. Ik ben leraar, docent keyboard, piano. En ik ben Belg zoals u hoort. Maar ik werk al 15 jaar in Zeeuws-Vlaanderen. En nu geeft u les in Oostburg. Hoe komt dat? Ik geef namelijk in Oostburg les, omdat er in Oostburg niet echt veel is om muziek te doen. En vandaar dat er ook vanaf nu ook keyboard, pianolessen, gitaar en zanglessen gaan gegeven worden door Toonbeeld in Oostburg. Op welke dagen? Op maandag, dinsdag en donderdag, als ik me niet vergis. En wie kunt daarvoor in aanmerking komen? Moet je al een bepaalde ervaring hebben? In principe moet je geen ervaring hebben, je kan gewoon van nul starten. Je hebt dus geen notenleer zoals in het België eigenlijk heb je 1 jaar notenleer nodig, maar hier is dat echt niet nodig. Kan je gewoon direct beginnen met het instrument en de stijl leren die je zelf graag leert. Dus niet alleen maar klassiek, maar ook popmuziek, jazzmuziek, etc. En mensen die interesse hebben, waar kunnen die zich aanmelden? Die kunnen zich aanmelden via de site van Toonbeeld. www.toonbeeld.nl en daar kan je je inschrijven voor een proefles of er zijn verschillende formules mogelijk. De manier van lesgeven is gewoon heel vrij voor mij. Ik mag zelf ook nummers aandragen als ik dat wil. En daar wordt dan ook mee aan de slag gegaan. En ja, hij geeft me gewoon de tips waarmee ik echt vooruit kan gaan. Waar komt je interesse voor muziek vandaan? Dat weet ik eigenlijk niet. Je ouders? Nee, dat niet zozeer. Ja, mijn moeder die is ook wel een fan van klassieke muziek. Maar thuis hebben we dat vroeger nooit echt zo gedraaid. Ik was ook meer een fan van pop in mijn jonge jaren. Alleen nu is het echt, sinds ik op het Swin College muziekles kon volgen, heb ik dat ook gedaan. En toen pas is echt mijn interesse voor klassieke muziek begonnen. Toen hebben we thuis ook een piano genomen. En toen ben ik, denk een half jaar later, ben ik een muziekles gaan volgen. Hier zo, in Oostburg. Gaat het goed? Volgens mijn docent wel. Maar zelf vind ik nog dat er veel te verbeteren valt. Oké, veel succes nog. Dank u wel. En nummer 2.